De bodembus is sinds lange tijd in ere hersteld. Zaterdag werd deze tijdens de Limburgse Bodedag in Venray voor het eerst getoond. De naam doet misschien denken aan een auto, maar nee, de bodembus is een insigne. En die werd zaterdag door de burgemeester overhandigd aan bode bij de gemeente Venray, Henk Verhoeven. De bodembus heeft een lange traditie en kende vroeger een andere vorm. Nou, dat stamt van heel oud, van ver verleden. De machthebber van het gebied had vertellers die dan iets mochten vertellen over wat de machthebber ging uitvoeren. Dan had hij een perkamentrol en die stopte hij in een bus. En vandaar de bodembus. Op de jaarlijkse bijeenkomst van de Bodekring Limburg komen alle bodes van de gemeente bij elkaar. En dit jaar was dat in Venray. De taak van een bode is multifunctioneel en zeer divers. Nou, wij doen heel veel. We zijn een beetje spinnend web van de hele organisatie. Wij zorgen voor beveiliging, voor repro, voor interne post. Voor, wat doen we nog meer? Kleine technische dingen. We spinnen het web, van alles wat. Wat vindt u zo leuk aan uw baan? De afwisseling en de contact met de collega's. De bodembus is gemaakt door de Venrayse edelsmid Pieter Moren en zal worden gedragen tijdens officiële gelegenheden. 2 leerlingen van VWO 5 van het Rijland College geven op basisschool De Hommel les in groep 7 over pesten. Hiermee willen ze de kinderen leren hoe je om kunt gaan met dit probleem. Rachel Hermans en Laurie Nelissen zijn al een aantal keer op De Hommel geweest om les te geven. Zij doen dit in het kader van het vak management en organisatie, waar ze in het 5e leerjaar een praktische opdracht voor moeten doen. Daarvoor moeten ze een eigen onderneming opzetten. Rachel en Laurie kozen voor dit project. Wij zijn gaan brainstormen en we wilden eigenlijk graag iets doen met kinderen van de basisschool. En ook graag iets over pesten. Wilden we die kinderen een beetje bewustzijn creëren bij de kinderen over pesten. De 2 dames geven de lessen op een creatieve en speelse manier. Ze vertellen niet alleen over het onderwerp, maar zijn samen met groep 7b bezig met het maken van een film. En hiermee hopen Rachel en Laurie de kinderen uit groep 7 een aantal dingen mee te geven over pesten. Ja, hoe ze om moeten gaan met pesten, wat ze daarmee kunnen doen. En dat ze er iets aan kunnen doen als het gebeurt en dat het dan hopelijk niet meer voorkomt. Hè. Woensdag gingen de leerlingen hard aan de slag met het schrijven van een goed script over pesten. Ieder groepje leerlingen kreeg een eigen scène die ze moesten uitschrijven. En dit wordt uiteindelijk dus samengevoegd in een film. Nou, we gaan een film maken en daar kunnen we inleven hoe de pester zich gedraagt en die gepest wordt, hoe die zich voelt. Heb jij zelf wel eens gepest of ben je wel eens gepest? Nou, eigenlijk niet. Ik ben wel eens een beetje geplaagd, maar dat vond ik niet zo erg. Stel nou dat je dadelijk iemand ziet die echt gepest wordt, wat doe je dan? Kan ik voor hem opkomen en ik weet nou op welke manier. Jullie hebben zojuist een les gehad van 2 dames van het Rijland College. Wat leren ze jullie nou precies? Ja, hoe je om moet gaan met pesten. En hoe moet dat dan? Hoe moet je omgaan met pesten? Ja, zoveel mogelijk helpen en zoveel mogelijk zorgen dat het weinig voorkomt. Heb je dat zelf wel eens moeten doen? Ja, ik heb zelf wel eens geholpen. En heeft dat toen ook geholpen? Ja, een beetje wel, maar soms gaan ze er wel mee door. Tot wanneer Rachel en Laurie bezig zijn op De Hommel is nog niet duidelijk. In hun meivakantie werken zij het script uit. Hierna wordt de film opgenomen waarin de leerlingen van groep 7b zelf een rol spelen. Meer dan 1 miljoen leerlingen op ruim 5400 basisscholen in Nederland openen vrijdagmorgen de Koningsspelen. Op het nummer Doe de Kanga van Kinder voor Kinderen vestigen de kinderen een nieuw wereldrecord, tegelijk zingen en dansen. In Venray namen ruim 3300 kinderen deel aan het spektakel. Ook op basisschool De Hommel in Venray dansten en zongen 450 kinderen naar een gezond koningsontbijt op school op de klanken van Doe de Kanga. Het was vrijdag een 3-ledig feest op De Hommel, want naast de Koningsspelen werd ook het nieuwe speelplein van de school officieel geopend. De leerlingen Lenno en Marleen knipten samen met Yvonne Rijmakers, voorzitter van SPOV Venray, een oranje lint door om de opening een officieel tintje te geven. Op het speelplein, dat in 2 jaar tijd is gerealiseerd door Hommel, kunnen de kinderen zich uitleven met sport en spel of gewoon lekker chillen.
Vervolgens gaf schooldirecteur Johannes Berhitu het startsein voor Doe de Kanga. Berhitu overhandigde daarnaast een cheque van ruim 8.100 euro aan conciërge Marcel Roffers, teamlid van Team 8x6 Alpe d'Huez. Dit was de opbrengst van 2 activiteiten op school, een sponsorloop en een benefietavond met muziek van de Trennesetters. Dit team bereidt zich voor om op donderdag 5 juni zo vaak mogelijk de Alpe d'Huez te beklimmen voor het goede doel.